Hoe kijk je terug op deze wedstrijd? Ja, ik denk we begonnen heel sterk de eerste 35 minuten. Daarna was het niet meer zo goed, makkelijke balverliezen. Maar ja, 1 punt is oké, maar ik ben niet heel tevreden. 1 punt is eigenlijk te weinig hier in Venlo. Ja, zeker, maar je gaat altijd voor 3 punten, maar het gaat niet elke keer lukken. Zo, ja. Gewoon doorgaan en de volgende week weer 3 punten pakken. Sta je hier niet met gemengde gevoelens, met gemischte gevoelens? Om VVV scoren, je scoort zelf en ja, ik pak jammer maar 1 punt. Ja, zeker, maar ik had 2 mooie jaren hier in Venlo. Maar als de wedstrijd begint, heb je geen vrienden dan. Dan ga je gewoon voor 3 punten voor de overwinning, ja, maar daarna is weer alles goed. Ja, jullie doen je eigenlijk tekort vandaag. Ja, dat klopt, maar je kan niet elke wedstrijd winnen en we moeten gewoon doorgaan. En ja, volgende week weer voor 3 punten gaan. Het gaat voortreffelijk dit jaar met Rode JC. Ja, dat klopt. We hebben een heel goed team. We kijken van wedstrijd tot wedstrijd en ja, het gaat heel goed nu, maar we moeten gewoon doorgaan.